belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister-president Kilma Pik-Pisas heeft gisteren tijdens een vergadering in het parlement aangegeven dat hij niet bekend is met welke valse documenten dan ook tijdens de onderhandelingen voor een nieuwe eigenaar voor de raffinaderij. Hierover verschenen berichten in de media, maar volgens Pisas heeft hij daar niets van gezien. Hij betreurt het ook dat er documenten zijn gelekt naar buiten en vreest dat de groep Justi, die een van de onderhandelaars is over de nieuwe raffinaderij, een claim gaat leggen vanwege dit lekken van documenten. Tijdens de vergadering van het parlement over de onderhandelingen voor de raffinaderij werd er veel gesproken over de vermeende valse documenten die tijdens onderhandelingen zouden zijn ingebracht. Parlementariër Giselle McWilliam van de MAN wilde weten waarom er geen aangifte is gedaan, zodat er nauwkeurig onderzoek kan worden gedaan of er daadwerkelijk sprake is van valse documenten, ja of nee. Als dat namelijk het geval is, heeft dat verstrekkende gevolgen, aldus McWilliam. Volgens parlementariër Celio Sepa moet Curaçao niet de ogen sluiten voor ontwikkeling in de wereld. Wereldwijd worden raffinaderijen steeds vaker gesloten en Curaçao is hard bezig om een stilliggende raffinaderij weer tot leven te wekken. Het is de vraag of dat de beste keuze is voor Curaçao, aldus Sepa. Hij zei dit tijdens de vergadering van het parlement gisteren. Maria Nita van de MFK stelde gisteren dat het belangrijk is dat de Curaçao zo snel mogelijk de raffinaderij weer opent. 15.000 mensen op Curaçao kijken daar naar uit, aldus Nita. Werknemers van de voormalige GGD, de huidige GNGZ, zijn boos. Ze gaan vandaag naar het ministerie van Volksgezondheid. De werknemers vinden het niet kunnen dat tijdens het Kindertoema Festival controles werden uitgevoerd door de chef en de interimchef van de dienst. Dat is niet hun werk en ze wilden alleen maar daar naartoe gaan om tegelijkertijd van de Toema's te kunnen genieten. Volgens de werknemers moeten dergelijke zaken gescheiden blijven. Na Colectra, nós tomamos tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De politie heeft gisteren verschillende aanhoudingen verricht. Zo werden bij Bapor Kibra 3 jongeren aangehouden op verdenking van het stelen van auto-onderdelen. Het gaat om jongeren in de leeftijd van 18, 16 en 14 jaar. Ook is een 25-jarige Venezolaan aangehouden. Hij wordt verdacht van het plegen van een gewapende overval in Quirindongo Abau op 11 januari van dit jaar. Sinds het begin van de pandemie zijn er meer dan 300 COVID-patiënten op Curaçao overleden. Het totaal aantal overledenen bedraagt nu 301. Dat heeft de overheid gisteren bekendgemaakt in een weekoverzicht. Vorige week zijn er 21 nieuwe gevallen geregistreerd. 2 mensen zijn overleden. Het betreft allebei patiënten die al in het CMC lagen. De ministers van Cultuur van Curaçao, Aruba en Sint Maarten hebben gisteren samen met de staatssecretaris voor Cultuur van Nederland de conclusies van een ministerieel 4-landen-overleg ondertekend. Het gaat om cultuur en er zijn verschillende punten besproken die verder uitgewerkt zullen worden. Vandaag zal verder gesproken worden over onderwijs en als het goed is wordt er ook een lijst met conclusies ondertekend. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.